kijkers van harte goedenavond. Welkom bij een nieuwe aflevering van Focus. Dit is het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus Suriname uit de Selective Default SD status. Integer financieel stelsel creëert economische stabiliteit. Namlak en PIU geven een update over geboekte resultaten aan staatshoofd. En nationale validatiesessie markeert vooruitgang in herziene mijnbouwwetgeving. Het Internationaal Credit Rating Bureau, S&P Global Ratings, heeft de rating van Suriname positief bijgesteld. Vanwege de macro-economische ontwikkelingen, waaronder verschillende hervormingen en de recente schuldherschikking, is Suriname uit de Selective Default SD-status. Op 6 december 2023 deelt S&P Global Ratings verheugend nieuws over de financiële situatie van de Republiek Suriname. Houders van de 2 eurobonds van de Republiek Suriname hebben nieuwe schuldtitels ontvangen met een nominale waarde van 660 miljoen Amerikaanse dollars, naast een oliegerelateerde zekerheid in ruil voor schulden die sinds eind 2020 in gebreke zijn gebleven. Deze regeling geldt voor obligatiehouders met vervaldatums in 2023 en 2026. Niet alleen zijn er overeenkomsten bereikt met officiële crediteuren met uitzondering van China, commerciële crediteuren met door exportkredietagentschappen gesteunde leningen en de Centrale Bank van Suriname, maar soortgelijke overeenkomsten worden nog besproken met andere crediteuren, zowel lokaal als internationaal, voor kleinere schuldbedragen. De verhoogde kredietbeoordeling weerspiegelt het verbeterde vermogen van Suriname om aan financiële verplichtingen te voldoen. De vooruitzichten op lange termijn zijn stabiel, wat aangeeft dat Suriname zich toewijdt aan financiële hervormingen en economische stabilisatie. Een integer financieel stelsel maakt het voor investeerders aantrekkelijk om in een land te investeren. Er is dan sprake van een gezond investeringsklimaat en dat creëert economische stabiliteit. Dit zegt Harm Groot-Kormelink in gesprek met de communicatiedienst Suriname. Groot-Kormelink is expert en client director Know Your Customer van het gerenommeerd financieel adviesbureau Delta Capita. Hij reageert als volgt op de positieve beoordeling die Suriname onlangs heeft gehad van de Caribbean Financial Action Task Force. Ja, kijk, allereerst natuurlijk mooi om te noemen dat deze mijlpaal is gehaald. Hè. Dus het is een enorm succes te noemen. Het gevaar is dat je door het voorkomen van blacklisting gaat verslappen. Maar waar het heel erg om gaat, wat erg belangrijk is en wat ook zaterdag tijdens de bootcamp naar voren komt, is dat de kaders die gesteld zijn, moeten uiteindelijk worden geïmplementeerd. Moeten effectief gaan werken binnen de poortwachters. Dus het is heel erg belangrijk dat de kaders die gesteld zijn onlangs, er zijn heel veel wetten aangenomen, dat die ook op een juiste en uniforme manier volgens de standaarden worden geïmplementeerd om ook aan die regelgeving te blijven voldoen. Nou, wat doen wij dan ook bijvoorbeeld zaterdag tijdens de bootcamp? Dat zijn eigenlijk drie onderdelen. Het eerste onderdeel is ook vooral het actualiteitencollege, waarbij we ook vooral nationaal en internationaal de laatste actualiteiten met elkaar doornemen, zodat je een gezamenlijk vertrekpunt hebt, heel erg belangrijk, van wat speelt er nu in de wereld, wat speelt er binnen Suriname. En wat is ook de correlatie en impact van de verdere optimalisatie van deze beheersing. Want er is, dat blijkt ook uit onderzoek, er is een correlatie tussen het op orde hebben van je financiële stelsel in relatie tot de welvaart. Dat betekent ook dat het investeringsklimaat gewoon optimaal is, waardoor ook externe investeerders, interne investeerders ook verder
binnen Suriname actief gaan worden. Wat een impact heeft op de inflatie. En dat zie je op dit moment ook al plaatsvinden. Hè. Dus de inflatie is al dalende. En dat zal het effect ook zijn. Dus die beweging moet ook vooral voortgezet worden. Dus we beginnen met een actualiteitscollege. En daarna gaan we in verschillende groepen uiteen. Om enerzijds ook de KYC-topics, waar David Zwarts ook een belangrijke rol in heeft. De man die expertise heeft op dit gebied, ook iedereen op meeneemt in. Hoe kijk je nou naar de vertaling van de uitgangspunten, de kaders, in de processen als het gaat om KYC, AML en sanctions? Dat zijn onderwerpen die ook inhoudelijk tijdens de workshops naar voren komen. En wat we daarnaast ook doen is, hoe richt je dit nou fundamenteel goed in? De complexiteit van de materie is groot. En hoe zorg je er nou voor dat je alle 50.000, alle 100.000 klanten die je als bank in je portefeuille hebt zitten, op een uniforme wijze, op een juiste manier, risicogericht, beter beoordelen. En dat vraagt om een goed governance structuur, dat vraagt om een werkende managementcyclus. En dat komt in de andere workshop heel erg duidelijk naar voren. Want wat wij vaak zien is dat de knelpunten in de cyclus van hoe zorg je dat zo'n organisatie gaat werken, vooral zit in de doorvertaling van implementatie van beleid in processen, maar ook vooral de monitoring daarop. Op die kwaliteit en vervolgens ook eventuele bijsturing. En dat zijn wel componenten die we in de workshop ook tijdens de bootcamp ook met elkaar willen doorlopen. Want dat is wel de fase waarin je zit. Hè. Het gaat om uiteindelijk om opzet, bestaan en werking. En ik denk dat er hele goede stappen zijn gezet de afgelopen jaren ook in urgentie, maar ook in de opzet en in het bestaan. Maar uiteindelijk de werking. Dat vraagt gewoon om een continue aandacht. Het is een iteratief proces, heb je ook niet in één keer op orde. Dat geldt wereldwijd, dat is een continue uitdaging. Maar het is wel belangrijk om die cyclus goed te laten draaien. Nou, het is vooral ook belangrijk dat als je een financieel integer stelsel hebt, dat het ook aantrekkelijk is voor investeerders om zich hier te vestigen. Wat ook creëert dat je een bepaald klimaat krijgt, een economische stabilisatie, een economische versterking van Suriname. Suriname is bij uitstek natuurlijk een land met heel veel potentie, ook uiteindelijk om een groeiende welvaart te kunnen realiseren, verlaging van de inflatie. En daar is dit wel een van de basisbouwstenen voor om dit te kunnen realiseren. En dit is natuurlijk niet de enige bouwsteen, maar wel een hele belangrijke. Wat ik net ook al aangaf, er is correlatie tussen KYC, het op orde hebben van je financiële stelsel, in relatie tot de welvaart. De regering heeft zich gecommitteerd om er alles aan te doen zodat Suriname kan voldoen aan de internationale standaarden van de Caribbean Financial Action Task Force en andere internationale organisaties. De Anti-Money Laundering Steering Council is het beleidsorgaan van de staat om beleid vast te stellen op het vraagstuk van de ordening van het land op de gebieden van de bestrijding van money laundering, terrorismefinanciering en de financiering van proliferatie. President Chandrika Prasad Santokhi, die ook de voorzitter is van de Steering Council, kreeg op donderdag 7 december een rapportage van de leden van het orgaan. Terecht, zegt u, er is een rapportageronde die we weer hebben ingevuld, zoals gebruikelijk. Hebben en de AML-PIO met NAMLAC samen op zich genomen om maandelijks de Anti-Money Laundering Steering Council, de council wordt voorgezeten door de president, om die update te geven van de verrichtingen in elke achterliggende periode. Dat is vandaag weer gebeurd. En we hebben met name in onze rapportage, zowel aan de zijde van AML-PIO als aan de zijde van NAMLAC, het erover gehad welke vorderingen zijn geboekt. We hebben kort stilgestaan bij het resultaat dat nu vanuit de Caribbean Financial Action Task Force is verkregen. En kort gezegd inhoudt dat door de stappen die wij als land hebben gezet, geen aanleiding is gevonden bij de CFATF om Suriname te blacklisten. We zijn dus voor nu uit de gevarenzone. En ik zeg heel nadrukkelijk voor nu,
omdat wij voor 2024 en voor 2025 hebben we weer eens meerdere rapportagemomenten. Twee in 2024 in mei en november, hetzelfde geldt ook voor 2025. En ruim daarvoor moeten we onze rapportages aanbieden. En daarin zijn er twee belangrijke gebieden waarin vorderingen moeten worden gemaakt. Op de eerste plaats is dat we onze wet en regelgeving moeten aanscherpen. Daar waar er een kanttekening is geplaatst in de Surinaamse evaluatiereporting. Wet en regelgeving heb ik net genoemd. En het tweede is toezicht. Dat de toezichthoudende instanties op de financiële en de niet-financiële dienstenwereld, maar ook de gamingsector, dat die data aanleveren waaruit blijkt dat ze hun werk, hun toezichthoudende werk, verrichten zoals het wettelijk ook is bedoeld. En dat we de verkregen informatie kunnen verwerken in onze rapportagestroom naar de CFATF. Een derde tak van sport die niet onbesproken blijft, ook in de setting van vandaag, maar ook in voorgaande settings, dat Suriname stappen zet om te komen tot het herzien van onze fiscale wetgeving. En wij als Anti-Money Laundering PIU focussen met name op dat deel van de wetgeving, fiscale wetgeving, waarin gronddelicten moeten worden benoemd die onder de werking kunnen worden gebracht van strafbare money laundering. Dat wil zeggen, om voorbeelden te geven, belastingfraude, zowel in de directe als ook in de indirecte belastingssfeer. Op het moment dat er sprake is van geconstateerde frauduleuze handelingen, moeten die kunnen worden opgepakt en worden onderzocht, dossiers worden aangemaakt voor afdoening, hetzij bestuurslechtelijke afdoening, als die mogelijkheid bestaat, dan wel strafrechtelijke afdoening. Dus kort gezegd, gronddelicten moeten worden aangeduid in de wetgeving, op basis waarvan uitvoering kan worden gegeven. Een ander aspect met betrekking tot de fiscale wetgeving is dat het een brede opzet heeft. En met name hierin gelegen dat het aanpakken via de belastingmogelijkheden een stukje snellere afdoening kan ontstaan voor mogelijk gepleegde strafbare handelingen of zeg belastingontduikingshandelingen. Ik zal niet verder daarop ingaan. Maar dat is vandaag genoemd. Een punt van zorg die ook is, vandaag is gedeeld met de Anti-Money Laundering Steering Council zijn de geringe stappen die worden gezet in het kader van het reguleren van onze kleinschalige goudwinningssector. Er zijn afspraken die al lang zijn gemaakt, waarin de leidende positie wordt ingenomen door het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen. En vandaag zijn er weer afspraken gemaakt op de wijze waarop verwacht wordt dat de minister van NH voortgang kan boeken en zal gaan rapporteren aan de regeringsvergadering. Een kwestie dat heel erg belangrijk is, is dat wij als land, heeft de regering een externe partij, met name Krol Anti-Money Laundering Divisie, gecontracteerd om een vervolg nationale risicoanalyse uit te voeren. Nadat de eerste is opgeleverd in 2021, is gevraagd om de tweede uit te voeren, omdat de eerste wat hiaten had voor wat cruciale delen van de economie betreft. Krol is gestart op 1 juni van dit jaar. En ze komen de komende week maandag naar Suriname om rapportage te doen van hun eerste bevindingen. En ze zullen ook verslag uitbrengen aan de opdrachtgever, dat is de regering, door tussenkomst van de Anti-Money Laundering Steering Council, voorgezeten door de president. Hun verrichtingen in Suriname zullen niet beperken tot de verkregen resultaten in het concept dat nu ligt. Maar ze zullen verder praten met stakeholders, omdat de eerste verkenning
En het resultaat dat nu verkregen is, heeft te maken met de risico's op het gebied van mogelijkheden waarop money laundering kan plaatsvinden of terrorismefinanciering. Die risicogebieden zijn nu ingekaart en daar gaan zij verslag over brengen. Maar een tweede gebied zijn wat wij noemen de kwetsbaarheden van de economie. Die zullen nu zichtbaar gemaakt moeten worden. Daar gaan er gesprekken gevoerd worden en door Kroll. En op afstand, wanneer ze terug zijn, zullen de vervolg gecollecteerde data met hun uitgewisseld worden om zo ook de analyse te kunnen completeren. En de bedoeling is dat wij uiteindelijk het resultaat van Kroll in een finale versie afgeleverd krijgen eind juni van 2024. Dat is het verhaal in het kort dat we vandaag verslag hebben gebracht. En ik moet zeggen, de council met uitspraken van met name de president, maar ook onze ministers die in de vergadering aanwezig waren, hebben de overheidsvertegenwoordigers en de centrale bank hun complimenten overgebracht voor het werk dat zij hebben verzet om Suriname uit de dreigingssfeer te halen. Maar zoals ik eerder zeg, we zijn er nog lang niet uit. Er is nog veel meer werk te verzetten en dat is vandaag ook gecommuniceerd. En er is een tijdslijn afgesproken met acties, daar is er al een concept voor. En we hopen nog in deze maand een finale versie aan te leveren aan de Anti-Money Laundering Steering Council, zodat ze daarover kunnen beraadslagen en het definitief kunnen maken, zodat we daarmee verder kunnen gaan in 2024 en 2025. Het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen ondersteunt door het Improving Environmental Management in the Mining Sector of Suriname with emphasis on artisanal and small-scale gold mining project. Heeft in het kader van het proces tot herziening van de mijnbouwwet een nationale validatiesessie gehouden. Bij deze sessie, gehouden op 4 december jongstleden, zijn diverse deskundigen en belanghebbenden, waaronder vertegenwoordigers van de overheid, consultants, maatschappelijke organisaties, bedrijven, als ook vertegenwoordigers van de inheemse en tribale gemeenschappen samengekomen. Het doel van deze bijeenkomst was het valideren van het concept herziene mijnbouwwet en concept model mijnontwikkelingsovereenkomst. Dit is een cruciale stap voor het verder geleiden van de conceptwet naar de Nationale Assemblée. Bij de bespreking van de mijnbouwwet is het algemeen aanvaard stakeholderadvies dat van belang is voor de verbeterde mijnbouwwetgeving met het publiek gedeeld. Minister David Abiyamofo heeft bij de opening van het evenement aangegeven dat er voorafgaand aan dit advies een reeks stakeholdermeetings hebben plaatsgevonden. Nieuwe mijnbouwwetgeving is volgens de minister noodzakelijk gezien de nationaal en internationaal veranderde omstandigheden. De bewindsman noemt diverse ontwikkelingen op het gebied van exploratie en exploitatietechnieken, maar ook verschillende milieu- en sociaal-maatschappelijke vraagstukken, waaronder rechten van de inheemse en tribale gemeenschappen, die meegenomen moeten worden. We zijn gekomen aan het einde van Focus. Bedankt voor uw aandacht. En ik wens u een mooi weekend toe. Goedenavond.